dingen die ik wil doen als politicus is één, ervoor zorgen dat als ze naar zo'n therapeut gaat, dat dat betaalbaar is. Dat dat terugbetaald wordt door een ziekteverzekering. Vandaag de dag is dat niet het geval, maar het zou gewoon normaal moeten zijn, net zoals het normaal is dat je naar de dokter gaat. Een tweede ding dat ik wil doen is dat we vanaf jonge leeftijd al in de scholen ervoor zorgen dat kinderen leren praten over hun emoties, leren praten als het niet goed gaat, leren praten om grenzen aan te geven. En op die manier zorg je ervoor dat ze van jongs af aan ermee bezig zijn. En dat gaat de maatschappij alleen maar te goed komen. Want dan gaan ze meer zorg dragen voor elkaar en meer zorg dragen voor zichzelf. En dat maakt een sterkere samenleving.